Op een vroege zondagmorgen in januari staat het mooswief die al vanaf 1954 op de Meerden uitsche in het zeil hield, stralend op haar voortstuk. Met een content gevoel ziet ze wie de jongens van het stadsmagazijn en de gemeente volop aan de gang zien met een opbouw van het goed podium. En op zo'n bijzondere dag mag zeker het rood-geel-groen van vastenavond niet ontbreken. Vanaf nu is het nog 4 weken te gaan tot vastenavond en dat betekent tot vandaag de stadsprins zal worden uitgeroepen. Ondertussen, tot het podium wordt opgebouwd, worden de tempeliers, die straks verkledende cortège meetrekken, op een professioneel meneer van knievelen en kleurtjes voorzien. De keus van de kostumering heeft altijd te maken met een bepaald thema. En hem tot dit jaar het kussendreertje van Fanfare Sint-Josep de Prinsenmedaille seert, zien de hieren deze reis verkleed. En wel in de pekjes van zoget alle fanfares en harmonieën die Maastricht rijk is. Tegen Havijn is ieder geswanjeerd en is het tijd voor een stevige tas erwtensop die me zich zo te zien groot liet maken. Op straat begint leven in de brouwerij te komen. Hermeniekes marcheren aan. En ook voor de tempeliers mag het spul gewoon beginnen. Het is wachten op de groeten onbekende. En gelukkig, prompt half 2 arriveert de prinselijke voituur. Gesecondeerd door zijn adjudant mag hij zijn opwachting bij president Fischer, die hem hartelijk welkom heet. Rustigheid, van harte welkom namens de club. Want dit is het echt. Dat lukt toch allemaal van iets halen? Jan van den Berg. Wel succes. Na de gooiwinsten van Jan van den Berg is het tijd voor een korte kennismaking met de wachtende tempeliers en een aantal burgermedewerkers. Juist wie overal in Maastricht moet ook hij met iedereen raaien wie zich onder de grote kop schuilhield. En zo huurt het. Uiteindelijk is de nieuwe prins het best bewaard geheim van Maastricht. Niks wijzer, maar met dubbel goeie zin trekt me dan naar buiten, hoe de prins zingend teer naar de uitroepwagen wordt begeleid. Bij de statie staat het reuzengilde te popelen om aan de gang te gaan. En hij zag het presidium zijn pluisje gevonden heeft, hield niks hun niet tegen. Op naar de Meeret. Gigantius waak. De koninklijke blaas. Althans, zo was het erin. Ik zit gebeiteld, denkt het gauweke. En ik hoog, denkt de begin. Die zelfs niet door Willy Feijens te verleiden om haar kop op zijn medaille kussen te leggen. Vanaf de wagel heeft de groeten onbekende een prachtig uitzicht over de honderden verkleiers die voor hem trekken. Met hun plezier en de muziek van de zate harmoniekes brengen ze de lui langs de kant in de goeie stemming. Wie zou het worden, zussen ze denken. En die twee moeten ook maar naar raaien. Na mij en zijn oor onderweg te zien geweest, arriveert de groeten onbekende op een afgelaaien Meeret, waar bijna geen doorkomen aan is. Mij is 10.000 lui, voor en achter de stranketsels die allemaal maar één vraag hebben. Wie wordt het? Gelukkig zien de kachelpiepers present om de groeten onbekende veilig tot bij het podium te loodsen. Daar presenteert er zich breed zwijend aan het volk. De vastelavondsverenigingen. Na het welkom door de president Tempelier wordt hij het stadsprins van verleden jaar en zijn huishouden op het podium gehaald. Lang leven Mathieu Juncker! Hiep, hiep! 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 En dan is het benkelijk moment daar en roept ceremoniemeester Jan Jansen: Nu gaat het gebeuren! Masken af,
En daar staat er. De stadsprins van het jaar 2000, Peter Reinders. Allereerst ontvangt de nieuwe prins de tekens van waardigheid. Het prinsenchabeleer, de prinselijke narrenkap, en de scepter. En hij is aan de scepter, regeert met vaste hand, 3 dagen lang in de plezierige trant. Lang leven prins Peter II. En bij de gratie van het Mooswief Daarna zweurt hij met zijn linkerhand op het masker. stad te regeren. Uw stad te regeren. In de geest van alle plezierige Maastrichtenaren. In de geest van alle plezierige Maastrichtenaren. En dan zingt de ganse meeret, aangevuurd door een enthousiast zwijgende stadsprins. Lang leven een zoen Maastricht. Lang leven de Maastrichter vastelavond. Na afloop van de plechtigheid aan burgemeester Philip Hoebe en de wethouders de eer om als eerste de nieuwe stadsprins te komen feliciteren. Na afloop van de ceremonie is het tijd voor een tour door de stad. Voorafgegaan door de kachelpiepers arriveert me bij de festivalage op de Bosstraat. Op de stop wordt de prins met een hartelijke knoevel door de juffrouw van de Scholkenwinkel gefêteerd. Alsjeblieft, hè. We gaan het passen op. Allee, op de gangen. Oh ja. In de festivalageboe wie hier in een ton staat, is voor een ieder volop gelegenheid om zijn hoe genoeg lustigheid te verteren. Daarbij zijn ook de samenwerkende Maastrichtse vastelavondsverenigingen present. Geen meneer zich overal zo gered kunt houden, weet dat om het trapje te komen. Na deze massaal ontvangst volgen een gaat rustiger omgeving de kennismaking met de Templiersfamilie. En op de gangen. Weet ik niet. Tot ieders verrassing zien daar ook de kangoeroes uit Australië, waarvan de oudste ruim 50 jaar geleden vanuit Limburg zijn geëmigreerd. Op de Vriethof liet het vastelavondvierend volk zich niet onbetuigd en werd menig glaasje op de nieuwe prins gedronken. In het prinselijk paleis, boe de familie en de naberschap ondertussen present is, heeft de prins even de tijd om naar de balsem te komen. In de weken voor vastenavond is op de basisschale heel het zweet gelaten voor de grote kindertentoonstelling. Kunst met de grote K,
Moet nou iedereen maar komen kijken in de schoenverseerde hal van het academisch hospitaal. Misschien gaat minder vief als vroeger laten de bejaarden zich van hun goede kant zien als ze met de prins een spiereling maken. En wie dat niet meer kan nog altijd in zijn stoel met schonkelen. Ook in Huizen Maasveld en op nog veel meer andere plaatsen straalt het plezier er vanaf en is de prins het middelpunt van puur vastelavondsplezier. Op de avond van het Prinsenbal treft zich de belegen adel voor een jaarlijkse rendezvous. Prinsenmutsen in alle soorten en maten doen een stukje prinsenhistorie herleven. Zo eind wie sommige prinsenmutsen zien ook de vastelavondsleedjes die Louis van den Bongaard uit zijn kwetsbult tevoorschijn tovert. Ieder jaar opnieuw is het voor de fotografen een tour om alle prinsenneuzen in dezelfde richting te krijgen. Met het gezicht naar voren. De kakkelpiepers gaan de belegen adel vooraf. Ramon Willems, Herman Cox, Luliebe, Willy Fey, Jean Jansen, Ramon Hommes, Bert Beenkens, Phil Dumoulin, Jeff Loontjes, Robert Jesse, Nico Kempeners, Rob van Leendert, Jean-Louis Tuinstra, Wim Knols, Berry Bergmans, René Persoon, Charles Peters, Peter Schreije, Tom Gielissen, Mathieu Huls. Begeleid door de 11 schoonste tempeliers maken prins Peter en zijn vrouw Lilian hun opwachting in de balzaal. Als het prinselijk koppel bij de dansvloer arriveert, wacht hun daar een uitgelaten welkom door een eminente voorgangers. En wie zich dat huurt, is aan prins en prinses de eer om het bal te openen. Daarna is de vloer vrij voor de meer dan 1000 gasten die met een dansje en een hapje een chique avond beleven. En ook nu zorgt Frans van het leger des Heils tot de charité niet wordt vergeten. De zondag voor vastenavond zien prins en tempeliers te gast in de Annekerk. Vandaag geen preek van de pastoor. Je hebt even moeten wachten voor uw rustigheid, maar nu is het diep. Dames en heren, 1 keer per jaar mag ik hij op de kans proberen een stichtelijk woord tot u te richten. Traditioneel hield deze dag de president een bedelpreek voor een goed doel. Tempeliers, in de jongerenviering, hij op zondag in de Annekerk. Prins en tempeliers gaan met het kurfje rond. Al even traditioneel is op deze zondag het groot kinderfeest. Honderden glunderende kindergezichtjes die zich allemaal op hun eigen manier amuseren en zich op grote tuten snoep en chips laten trakteren.
Hij zien de kinderen het middelpunt boven zelfs wereldberoemde artiesten wie Frans Teunis door de knieën gaan. Natuurlijk zien ook hij de kachelpiepers present om de kinderen met hun optreden te amuseren. Met Tempelier Frans heeft nog een verrassing. Maastricht heeft een mini-garderegiment. En die laten die grote kachelpiepers wel eens even een puupje ruiken. Een van de hoogtepunten voor de Stadsprins is het vastenavondconcert door het LSO. In concurrentie met de Londense Last Night of the Proms werd de prins, het orkest en de 900 zangers in de zaal op een magistraal manier naar zijn hand te zetten. Just wie bij de LSO kunnen ook de artiesten van de Regenboogschal op een enthousiast publiek rekenen. Op de middelbare vinden de Tempeliers een geweldig oer als ze in de klas over de historie van Vastenavond komen vertellen. En 3 dagen lang wordt dan heerlijk Vastenavond, het feest gevierd en dat wordt gevierd. En dat vieren ze vreugde, onder andere met de karrens naar vader. En als de prins dan ook nog komt, dan zou je wel gek zien om niet te vragen wat ze altijd al aan het scheren had willen weten. De hele dag op pad. En alles bijeen, nou heb ze zo'n tussen de 200 en de 300 bezoeken die ze afleest. Dus dat is heel veel. Wat vind je nu leuker? Van café naar café gaan en ja, op de eigen gang gaan of als prins alles doen wat ze moest doen, zou ik maar zeggen. Ik ben altijd van café naar café gegaan. Dat kan ik nu ook weer doen. Alleen de ervaring die ze nu opdeed als stadsprins, met al die verschillende activiteiten, dat is gewoon uniek. Dat kind ze eindelijk hier eens metmaken en daar moesten met volle teugen van genieten. Op een rustig moment van Vastenavond zaterdag werd prins Peter II in zijn Bourgondisch kostuum aan familie en Tempeliers gepresenteerd. In de remise van de NS staat de prachtige oude stoomtrein gereed. Met die trein zal prins Peter en zijn gevolg naar de statie van Maastricht gebracht worden. Goed zo. Na de inspectie van de locomotief is het tijd om in te stappen en wordt vertrokken. Geen lang, maar zeker voor de prins een bijzonder reis. Mooi, hè? Is toch super? Met geniet erbij, wat wil ze nog meer? Maar ook op het perron van de statie genieten honderden lui van het imposant pleedje als de prinselijke trein fluitend en in een wolk van stoom binnenloopt. Een bijzonder geste van de NS, omdat het vandaag de 50ste keer is tot ze de stadsprins inholen.
Na aankomst gaat het prinselijk gezelschap onder grote belangstelling en voorafgegaan door de wortelenboeren van de Wieker van Vaar Sint Franciscus naar buiten. Aan het begin van 3 formidabele dagen zullen zij veel goed hoeglustigheid in Maastricht. Na oud traditie staat daar het garderegiment gestiefeld en gespaard aangetrooien voor de prinselijke inspectie. Vizier, laat het doen met rust en rustigheid. Maak niet te geworden. Nu is het tijd tot prins en president plaatsnemen in de prachtige oldtimer van Harry Kupers, die alleen voor het inholen van de stadsprins van stal wordt gehaald. Mag ik ook zetten? 2 op de wagen. Dat maken deze nog. Ja, dat hebben we 9 jaar gemaakt. En ze van mij gewoon mocht dan niet. Jongenheid loert uit naar de stadsprins en zijn tempeliers, die deze reis in een echte politieboot door de Percee worden gevaren. Voor nu trekt de politiekapel zaliger, voor deze gelegenheid een burger. Nou ja, een burger. En gaat weer op de kachelpiepers, in opvallende zwarte regenjas. Het magnifiek sluitstuk van de klein cortège is natuurlijk de chique prinsenauto, waarin prins Peter handtekort komt om de lui langs de kant uit te winken. Kom plezier. En kijk nu eens, daar komt me het enige en echte kussendregerke dat Maastricht rijk is. Het juweeltje van Vaar Sint Jozef. Chapeau heren. En huite manieren. Het liekend of gans Maastricht is uitgelopen om de stadsprins te zien. Op de munt kunnen we zo gaat over de cup lopen. Maar daar gebeurt jummers gaat dat alleen aan de stadsprins is voorbehouden. Gaat wat voorzichtig begint. Met aan. Enfin, kijk zelf maar. Als de confetti wolk optrekt, komt het stadhuis in zich boeit zo als er allemaal gaat gebeuren. De machtsoverdracht. Maar voor tot het zoiets is, wordt eerst de patrones van de Maastrichter vastenavond door de prins in de bloemkes gezet. Nou ja, bloemkes. De groentekrans die al 22 jaar door de familie Scheirers wordt aangeboden, is een geste van de meerlui. Met het Maastrichts volkslied wordt deze plechtigheid besloten. Op het plein in het stadhuis wordt de prins door de honderden gasten met zijn lieflied toegezongen. Een hartelijk welkom salut onder cortège van zijn hooglustigheid prinses Lilian, onder jubilerende tempeliers met tussen president Plum Fischer, de ceremoniemeester Jan Jansen, de opper, de kretsende Hapschaar, de senatoren, de Ieren senatoren, de blozende blauwjeger naar boven, het volk en de profiterende... Na een hartelijk welkom door de burgemeester Hoebe is het woord aan ceremoniemeester Jan Jansen. Ik wou zeggen, kom maar erop, maar dat was verkeerd.
ach nee, dat hoeft niet, want het wordt allemaal zoals de Rijkswadenweek. Stoep, straat, zonder vergoeding. Jawel voor de portemonnee, maar niet voor de straat. Jij snapt het ook wel dan. Ach, Rijkswaden. Na een retirerende discharge blijft de Ierse burger niks anders dan de overdracht van de macht. Hooglustigheid, hier zitende prins, die gezag heeft tot mijn laatste druppel bloed, zal ik bestreeg op zijn kop zetten. Om zo'n prins wil ik als burgemeester dan toch alles geven. De sleutels, de stad, de wethouders, mijn vrouw, alles. Met dezelfde scepter en sleutel in hand is de macht aan de prins. Bij zo'n wichtig moment huurt natuurlijk ook een troonrijden die heer, en wie kent het ook anders, besluit met lang leven Maastricht. Lang leven Maastricht! Hiep hiep hiep! Hiep hiep hiep! Hiep hiep hiep! Ontdoen van een autoriteit wordt het college minister Zalm met staatssecretaris Willem Vermeen en alles wat dag autoriteit te zien, chic verkleed en met twieveu op de grond gezet. Och, voor Willem Vermeend. Met een realoud, hoe in ontroende excellenties excelleren, wordt de machtsoverdracht bezegeld. Na oud traditie wordt op vastelavond zondagmorgen onder grote belangstelling het veendel bij het prinselijk paleis uitgehangen. Een even oud traditie is tot de stadsprins het veetje van de marketenster van de kachelpiepers vult. En wie zich dat huurt, is het eerste drupje voor de prins. Gezondheid, hooglustigheid. Ondertussen tot de glaasjes nog eens gevuld worden, loopt de vrieten vol voor het inscheten van de vastenavond. Al dan niet verkleed, zien al die lui presenten Maastricht de 11 scheut van het mommeskanon over de vrieten te huren rollen. Met de kachelpiepers voorop vertrekt men vanuit de oude mommestempel naar het bordes bij de apsis van de Sintervaaskerk. De stadsprins droeg het mommeskanon hoe met de streng geschoten gaat worden. Dat kanon is afkomstig uit de nalatenschap van de Mommensociëteit. Tot 1945 de feitelijke voorgangers van de Tempeliers. Ceremoniemeester Jan Jansen zorgt ervoor tot alles in de goeie volgorde verloopt. En de kleine stok die gaat nu gegeven worden door een paar prinselijke woord van onze hoge hooglustigheid. Hij komt op u, Peter ten Tweede. Leef vastelavond vieren volk van Maastricht. 4 weken geleden stond ik op de markt dat Anders zoet blijde in Maastricht. Toen was het zoet weer, nu is het chic weer. Als ik al die lui zie staan, dan weet ik dat we op weg gaan naar een magnifieke Maastricht op vastelavond. Lang leven Maastricht! Lang leven de Maastricht op vastelavond! Hiep hiep hiep! Nog helder! Hiep hiep hiep! Want we zien ondertussen bezig met het kanon te laaien. Wie in een donderslag rolt de prinselijke scheut over de vrieten. En als de marschal Vunkeleer het kanon weer heeft gelaaien, schudt ook de beschermheer voor de Tempeliers Philip Hoepen. Alle vastenavondvierders, hij in Maastricht, dat we ook dit jaar weer mogen genieten. Dat is dan nummer 2 Henk.
En daarna president Wim Fischer. En stiegeschoten hebben gaat Peter II op weg naar het midden van de Vriethof. Hij wordt voorafgegaan door de mooswiever van Sint-Pieter die samen met de Hermenie het Groet Mooswief, de patrones van de Vastenavond, naar de Vriethof hebben gebracht. Frans Bonte is de voorzitter van de Aan de stadsprins de Ier om haar tot boven in de mast te trekken, van boaf ze 3 dagen lang over de Maastrichter Vastenavond zal waken. Na de 9e scheut wordt de Vastenavondvierde van Valleijaar geëerd als de secretaris-generaal de oorkonde voorleest. Uit handen van de prins ontving hier een klimhommelskunstje als ereteken. op de Vastenavondvierde. Na de 11e scheut is alles gebeurd wat moest gebeuren en kan Vastenavond 2000 beginnen. Als de kroedampen zijn opgetrokken, gaat een week de groetenoptocht van start. Voorafgegaan door Sint-Michel uit Heugem openen de 2 govies die van ons de groetenoptocht. Het is niet enig groetebond te steuren van struiperverkleders en zaterhermeniekes, hoe we natuurlijk ook stadsreus gigantisch achter de presentschijf. De deelnemers hebben plezier in het metdoen en de lui langs de kant genieten van de levendige schilderijen die ze voorgeschoteld kregen. Kinderen gaan daar op een eigen manier met doen. In de koets, op de eieren, boek, ruk of showers. Ze beleven het allemaal op hun manier. De Einzelganger zien de krenten in de pap. Zij zien de exponenten van de Vastenavond wie er eigenlijk gegroeid is. Een beetje champen en de lui amuseren. Grotere groepen zoeken het mie in de massa, de kleur en de klank. Allemaal spelen ze een rol in dat fantastisch en groets Vastenavondspul. Vroeger kregen de kinderen die rol met de paplepel ingeschud. Nu mag dat de kletske beer zien. De wereld gaat dansen en zelf heb ze ook veel lol erin. Het proeven van wat de onderweg wordt aangeboden is even goed een serieus zaak. De kijk op de wereld is dan inderdaad van klasse A. Vindt ze ook niet maar? De bonte steuren blijft maar rozen en geen veel doet zijn rol. De groeten niet, maar zeker ook de kinderen niet. Die soms zo hun eigen opvattingen hebben over wie ze het speul mogen spelen.
Wij in een koninklijke rolclub dwingt bewondering af van de lui langs de kant. En minzaam neemt me die in ontvangst. Tot grote hilariteit van de kiekers bleek op benuits wie de betrekkelijkheid van alles is. Wie me ook is, dit moet toch iedereen zelf doen. Het sleetstuk van de optocht is gelijk het hoogtepunt. Voorafgegaan door zijn garderegiment draait de prinsenwagen met stadsprins Peter II en de Tempeliers het Solvrouwenplein op. Dit is de geboortegrond van Maastricht en de Maastrichter vastenavond. Solvrouwenplein opgerold. Zie met wie op zijn hoeflustigheid Peter II. Lieve lief. Lieve lief. Lieve lief. Die maskers krijgt die van zijn handel. Als sterfje tussen slooi en een kuur en voor. Dat is Peter. En alsof de lui dit veulen, uitbundig wordt de prins ontvangen en toegezongen. Let maar eens op. Astrein wordt hier gegrepen door het ontstekelijk enthousiasme van een onbekende kieker langs de kant. Na afloop van de optocht zien de burgermedewerkers paraat als de grote wagen met dranghekken weer volgelaaien moet worden. De kiekers en verkleders zien content na deze zondagmiddag. De lui die nog genoeg log over hebben, houden nu al een klein generaalrepetitie voor het komend Zaten Hermeniekes concours. Wij komen tezamen. Een schoener wijsje had me zich voor vandaag niet kunnen bedenken. Vandaag is het jummerste dag van het Zaten Hermeniekes concours. Van alle kanten komen de Zaten Hermeniekes aangemarcheerd voor het groot déjeuner op het Solvrouwenplein. Op het plein hinkt de appetitelijke log van gebakken spek en ei. Wie op die ta is, wacht een proper gedekte tafel. Goed geswanjeerde obers rennen met dampende teleurtjes af en aan. En dan gooien appetiet ontbreekt het niet. Pan na pan gaat op het vuur. En wie het kortste bij de pan staat, is zeker van zijn zaak. Smakelijk allemaal, hè? Voor bij de vuur. Het is warm en het smaakt. Het lijkt wel of half Maastricht op de reuk is afgekomen. Zo te zien smaakt het en voor de honger die komt is nog altijd de frietje achter de hand. En het blijft maar komen. Zelfs in de hoezer begint het appetitelijk te ruiken.
Dus leek maar goed de venster, want nu is het tijd om de stad in te gaan. Op een nog rustige vrijdag wordt hij en daar nog het onzeker gerepeteerd voor het verplichtwerk van deze middag. Voor het Eindstadhuis is men zeker van zijn zaak. En dat is dan nog goed te huren. Of dit danske indruk zal maken bij de jury is nog maar de vraag. Maar spelen kunnen ze. En dat doen ze op nog veel niet plaatsen, boven alle zekerheid nog een extra generaal repetitie is ingelast. De Maastrichter Gers heeft met deze dag niet over aanloop te klagen. Maar uiteindelijk is hier ook het kloppend hart van de vastelavond. Dieren trommelen. Man, dat geeft je een fluitje van een cent. Ondertussen tot de harmonieken zich warm blozen voor het concours, luisteren bij de kostuumwedstrijd in de festivalage honderden kindertjes naar prins Peter II. Wie de schoonste pakjes aanneemt en we gaan samen gaat jureren. Ondertussen tot groet en klein vrij en vraag voor de jury paradeert, kunnen we op de vrijdag voor de cup lopen. Op de kiosk laten de Batavieren zich van hun beste kant zien en huren. En over publiek hebben ze deze middag in ieder geval niet te klagen. Gelukkig gaan de Batavieren ook wel weer en werd plaatsgemaakt voor de gastdirigent van dit groets vastelavondsconcours, prins Peter II. Vastelavond vierend volk van Maastricht. Ik ben gruts erop dat je met zoveel lui hier op het Friedhof vanmiddag aanwezig bent. Dinsdag is de traditionele dag van het Saat-Hermeniekes-concours. En ziet je die veendelen daar allemaal staan in die kiosk? Laat die eens huren. Geef een applaus voor die Hermeniekes. En dan gaat het gebeuren. 1, 2. Lettend op het geraffineerd maatgevoel hoe met dit verplichtwerk uit de afdeling superieur wordt uitgevoerd. Wie al te verwachten was, heeft de prins de zaak goed in hand.
Ondertussen tot het publiek ademloos luistert, blozen en trommelen de muzikanten of hun leven de vanaf hing. Ook het publiek geeft geen krimp. De prins gaat helemaal op in zijn rol als dirigent. Zelfs wethouder Roman Leenders vergeet voor heel even zijn beer. En met een leste prinselijke ophepper wordt dit grandioos concert besloten. Zelfs de allerkleinste vullen zich na afloop geroepen om de prins met het succes van deze middag te fetteren. Zo'n chique medaille is te vuil van het gooien. En bij zoveel tranen kunnen we beter aan een andere kant op loeren. Of ze gaan gewoon pitsen. Met de zegen van boven verzamelen zich de pinhouwers bij het Mooswief op de Frieten voor de Carmignon. Een prompt 8:30 arriveert de prins bij het Mooswief. Een ganse compagnie staat gereed om achter de prins en de muziek aan voor de laatste keer een tour door de stad te maken. Allereerst wordt halt gehouden bij het Mooswief op de Merit, waar de vicepresident zijn gevoel duidelijk liet spreken. Vanaf de Merit trekt men naar het Eidstadhuis. Uiterlijk onbereurd liet de Maastrichter geest het allemaal over zich komen. Nu is de eer voor de prins die de lebendige geest van vastenavond in zich droeg. En natuurlijk wordt ook deze reis de groeten onbekende Maastrichtenaar Pieke van de Stokstraat niet vergeten. Als een rustgevend boegbeeld gaat de ceremoniemeester voor de trobboet. Frans Botti probeert de hoogste toon te blozen. Men zou haast zonder prins op de Frieten arriveren.
En dit is de verrassing van Jean-Louis Tuinstra. Ook bij avond is en blijft de Vriethof het prachtig decor van de Maastrichter Vastenavond, hoe het komen en gewoon is. Maar ook voor de prins en zijn tempeliers is het vastenavond en wordt van café naar café getrokken. En juist wie op veel andere plaatsen is ook hij het ereplaatsje voor de prins op het buffet. En dat van de tempeliers aan het buffet. Geef eens door, heren. Ondertussen, tot de laatste koffie wordt aangedaan, beginnen de eersten zich op de Vriethof een plaatsje te zoeken voor de magnifieke finale van vastenavond. Bij het Mooswief staat de wagen al gereed, waarop zo meteen de prins afscheid zal nemen. In het generaalshuis wordt nog gauw een drupje op de goeie afloop gedronken. Voorafgegaan door zijn ceremoniemeester verschijnen prompt 12 uur de prins en zijn huishouden op de wagel. Wat dan volgt spreekt voor zich. Vastenavond. Maar wie kan ik dat beter zeggen als de nu lustige Peter II? Hij is er. Leeflui van Maastricht. 4 weken geleden stond er voor op de markt en toen vroeg ik u, help me met door die vastenavond te komen. En dat heb je gedaan. We hebben een chique en een propere en een fantastische vastenavond gehad. En weer wat chic. Weer wat chic. Goed is het door. Lang leven Maastricht. Lang leven Maastricht de vastenavond. Na deze waar doet het hart zingen de duizenden gereurde vastenavondvierders het Maastrichts volkslied. Dit is een hommage aan de prins en de Maastrichter vastenavond.
Langzaam zakt het mooswief. Vastenavond 2000 is voorbij. Ontdoen van prinsenkap en scepter wordt prins Peter weer gewoon Peter. Door de nacht klinkt een grandioze ovatie voor de mens die 4 weken lang op een eminente manier het vastenavondvieren volk is voorgegaan. Kind zich een naait prins gaat schoeners wensen. Mooi, maar met een voldaan gevoel trekt ieder op huis aan. Het was weer een chique vastenavond. En zo is het.